Nou ja, de stad inspireert me omdat ik hier ben geboren. En ik heb hier alles meegemaakt. Vandaar mijn inspiratie vanuit mijn leven om muziek te schrijven en om muziek te maken. Wat ik met de stad heb, ik ben in Rotterdam gewoon gewend. Het is mijn ding. Ik ken in principe niks anders dan Suriname en Rotterdam. En later pas ben ik gaan reizen naar andere steden, dus het is echt mijn ding. Ja, dat is eigenlijk precies wat je Nick zegt. Rotterdam is thuis en het is hetgeen wat we kennen. En ja, het leven in deze stad is ja, hetgeen wat ons geïnspireerd heeft om te maken wat we maken. Ik zeg tegen mijn Rotterdamse fans wat ik bij wijze van spreken ook tegen mijn Amsterdamse fans zeg. En dat is werk hard. Stop je hart in je ziel, in je muziek. En dan moet het uiteindelijk wel goed komen. Ik zal het misschien even moeten benadrukken ook dan van mijn kant. Je moet keihard werken. Alle harde werk, dat is de basis van succes. En ook in de muziek is dat zo. Het gaat niet alleen om het flossen en om kijken hoe tof je wel niet bent. Het gaat ook om, vooral om het harde werken, keihard werken. En daar kan je succes mee boeken.